Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. In de nacht van zaterdag op zondag is een 25-jarige man doodgeschoten in de wijk Kustbatterij. Hij werd aangetroffen in de tuin van een andere persoon. Opmerkelijk was dat de man zijn gezicht bedekt had, zelf een pistool bij zich had en ook handschoenen aan had. De politie onderzoekt de zaak. Het is al de 20ste moord van 2018. Het gaat om de op Curaçao geboren Elton Ringeling, geboren op 7 november 1993. Minister van Financiën Kenneth Gijsberta heeft onlangs een brief gestuurd aan alle hoofden en directeuren van de ministers. Daarin maakt hij melding dat in juli van dit jaar door de regering een verplichtingenstop is getekend. Dat houdt in dat er geen extra geld voor festiviteiten is. Dat geldt ook voor de kerstperiode. Volgens Gijsberta kunnen ministeries daarom niet met publieke middelen kerstactiviteiten organiseren. In de Colombiaanse krant El Tiempo wordt gewaarschuwd voor een epidemie van HIV- en AIDS-gevallen vanuit Venezuela. De krant noemt het een bedreiging voor de omringende landen dat de mensen uit Venezuela die kant op komen die wellicht besmet zouden kunnen zijn. Ook op Curaçao heeft dokter Ashley Duis al eerder gezegd dat het gevaarlijk is dat er mensen Curaçao binnenkomen illegaal, die niet gecontroleerd worden en ook geen medische hulp kunnen krijgen. In Venezuela is al enige tijd een groot gebrek aan medicijnen. Sinterklaas en zijn Pieten kwamen zaterdagochtend aan op het Brionplein. Er waren veel kinderen, veel volwassenen om Sinterklaas welkom te heten. De hele dag ging hij verder over het eiland. Er waren verder geen ongeregeldheden. Van tevoren had de organisatie Kick uit Zwarte Piet aangegeven dat ze zouden gaan demonstreren. Maar er was wel geteld 1 demonstrant te vinden op het Brionplein. Alles is klaar voor de wedstrijd tussen Curaçao en Guadeloupe. Vanavond in het stadion Ergilio Hato. Curaçao heeft de afgelopen 2 wedstrijden in het kader van de Nations League met 15 doelpunten voor en 0 tegen een geweldige uitgangspositie. Gisteren was er enkel nog wel een probleem toen de selectie niet in het stadion kon trainen. Dat is volgens de directeur van de FDDK, Takay Duran, inmiddels opgelost. Het probleem lag het in het feit dat er geen contracten waren getekend. De migrantenkaravaan die al enkele weken onderweg is vanuit Midden-Amerika naar de Verenigde Staten hebben problemen opgelopen in Tijuana in Mexico. Volgens de burgemeester van die stad gaat het om klaplopers en blowers die gewone Mexicanen zouden willen aanvallen. Daarom waren de demonstraties tegen de karavaan. De groep wil naar Amerika en ook de Amerikaanse president Donald Trump heeft al gewaarschuwd dat ze niet welkom zijn in Amerika. Na meer dan een jaar is er eindelijk duidelijkheid over wat er is gebeurd met een onderzeeër van de Argentijnse marine. Ocean Infinity verdween bijna een jaar geleden en sinds die tijd wist men niet wat ermee was gebeurd. Dit weekend zijn beelden opgedoken van de onderzeeër. Op bijna een kilometer diepte kan men zien dat de onderzeeër daar ligt. Alle 44 opvarenden zijn overleden en nu gaat men beginnen te kijken wat de oorzaak van de ramp is geweest. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.